Nou, ik heb hier iemand voor mijn neus staan. Ja, volgens mij ben je bekend van televisie. Saïd of iets dergelijks. Ja, je was ooit straatjongen. Ja. Tasjes erover ook? Ja. Nee, ja, dat nee. Nee, dat doe ik niet. Nee, ik reken netjes af. Bij de Albert Heijn een tasje koop, dan reken ik dat gewoon netjes af. Oké, okay, dat is goed. Maar, het is wel grappig, ik hou hem wel erin. Jij maakt toch ook altijd grapjes? Daarom. Want lachen, dat is de basis om jong te blijven. Dus hoe meer mensen zo lachen, hoe meer blij ik word en vrolijk. Oké, okay. Ja. Maar hoe ben je op televisie gekomen? Ja, vraag mij wat. Tijdens de opname van Wally McKee, Ronnie de cameramunny, die neemt wel eens te veel apparatuur mee, te veel statieven en dat soort dingen. Zegt Saïd, ik heb nu een zware klus voor SBS6 tijdens de opname van Wally McKee. Toen dacht ik van, Saïd bellen, wil je assisteren? Ik zeg, ik heb toch niks te doen. Ik heb de hele week al niks kunnen draaien, want ik ben zelfstandige bedelaar, ZZB'er met de dakloze krant, verkoop ik dan dus. Dus toen belde rond, ben ik gaan gewoon helpen. En tijdens de opname ben ik zo druk gaan doen met Wally McKee. En dat vond die SBS en de kijkers zo leuk, dat ze de volgende dag alle gelijk een contract moest tekenen. Heb je gedaan? Ja, Ron zegt, dat moet je even doen, want het is leuk. Want dan word je de nieuwe Meilandjes. Ik denk, wie is nou de Meilandjes? Ja, maar dat gaat wel goed. Ik vertel je het later wel. Dus ik teken, weet niet eens waar ik voor getekend heb. Ik dacht, misschien de tekenen in een workcontract. Zit dadelijk, werk ik voor niks en aan het filmen. Dat weet ik veel. Maar goed, dat is het allemaal. Leuk. Ja. Maar wat is er met die aap? Ja, dit is een heel lange verhaal. Dit is voor Muco en Friends. Hè? Dat is een stichting die geld inzamelt voor de ziekte, Thai-slijmziekte. En daar maak ik me ook hard van. Want ik geloof in een wereld met verdriet. Lachen en verdriet moet je in balans houden. Dus als ik het naar mijn zin heb en we zijn het feesten, kunnen we ook andere mensen helpen die het een beetje moeilijk hebben in deze wereld. Oké. Okay. En daardoor die aapje. Maar kun je die aap dan kopen? Die aap die kun je kopen. En misschien, Lindsay, kom eens even naar voren. Kun je me een beetje helpen waar die aap voor is? Misschien wel leuk. Want die aap die kan je kopen. Lindsay, kom eens even helpen. Wie is Lindsay dan? Lindsay, hallo, Lindsay. Lindsay, dat is Lindsay mijn topper. Wat een leuke meid, man. Een hele leuke meid. En zij helpen namelijk in die nummers. Ze hebben ook meegezongen in het liedje, Lindsay. Ja, dat gaat zo nog over. Je hebt een single gemaakt, ja, hè? We hebben een single gemaakt en hebben Lindsay meegezongen. En het aapje is zeg maar de bedoeling dat het geld wat erin wordt gezameld, dat wordt in de stichting, wordt dat gedaan om die, een beetje te doneren eigenlijk. Geld te doneren. Ja, maar even die actie. Waar kunnen de mensen daar informatie over vinden? Ja, mucoandfriends.com. Daar kun je alles informatie vinden. En dat is gewoon een stichting voor goede doelen. Helemaal goed. Maar over die single. Ben jij zanger van beroep daar ooit geweest? Nee, dat ga ik nooit zeggen, want ik ben geen zanger. Dat weet ik zelf wel. Ik ga me niet verkopen als een echte zanger. Want ik weet zelf dat ik niet kan zingen. Ja. Ik heb alleen een beetje, ik zit vaak in de juiste toon. Dus ik zing eigenlijk met een andere toon. En ik probeer gewoon een plezier te maken. En ik heb gevoel voor ritme. Vertel er iets over dan. Hoe kwam die tot stand? Wie heeft die tekst geschreven? Crazy Accordions en Rob Keyboard kwamen met het plan van Saïd. Zullen we even een single maken voor de gein? Voor de jongens, want ik geloof in mijn knipoog om daar iets leuks te doen. En zo is het gegaan allemaal. En, ja. Ik zeg nooit nee tegen dingen. Als iemand met spontane positieve dingen komen, doe ik altijd mee. Dat vind ik gewoon leuk. En toen moest er een clip komen. Hey, waar heb je die opgenomen? Ja, door Ronnie de cameramoni. Wie anders? Ronnie de cameramoni, die heb ik gevraagd. Ron, heb je nog tijd kunnen maken van je partyassistent voor een clip maken? Maar geloof niet. Hij zegt, jij bent toch een cameraassistent? Hoe kom je nou met de clip? Ik zeg, ja, ik ga jou verrassen. Dus ook Ron is nu meegenomen in de clip. En hij zingt zelf ook mee. Nee, samen met Lindsay. Ja. Maar, en Wally McKee. Waar zijn de beelden geschoten dan? De beelden zijn nog aan het maken. Woensdag is de clip klaar. En we hebben een eigen feestje gegeven. Dus een leuke feestje gegeven. En daar hebben we de clip opgenomen. Dus die moet nog woensdag afkomen. We zijn wel spannend wat er gaat gebeuren. Hè? Heb je weet er alles van, hè? Heb je al een klein stukje gezien dan? Of ja, heel leuk. Er zitten stukjes van René Leblanc in op de bank. Dat we beginnen zitten. En op de snelweg dat die bankjes meerijden. En heel veel leuke dingen. Ja. Dus woensdag komt die clip en we gaan echt lachen. En dat is eigenlijk de bedoeling van alles. Leuk, man. Ja, man. Giga gaaf. Absoluut giga gaaf. Maar dat is ook een kreet van jou, hè? Giga gaaf. Giga gaaf, ja. Ik heb een patent opgezet. Dus iedereen die giga gaaf gebruikt in de zakelijke wereld, die moet even Saïd bellen. Oh ja? Ja. Maar je hebt een t-shirtje. Heb je ook een t-shirtje lijn inmiddels? Dan. Hè? Een t-shirtje is lijn, maar je hebt zo'n t-shirtje. Ja, ik heb bij misdaan.com, dat is ook weer een vriend van mij, en die heb ik allemaal leren ontmoet via... In de gevangenis? Ja, nee, niet in de gevangenis. Tijdens het programma van Ik Geloof in Mij. En die hebben mij zoveel kracht en spontaniteit gegeven, dat ze mij een t-shirtslijn hebben opgezet. En die verkopen ze dan bij www.misdaan.com. Kun je al die uitspraken die ik gedaan heb tijdens de uitzending, al die kreets en die dingen, die kun je dan op een t-shirt krijgen. Vandaar ook giga gaaf. Ja. Rij je al een dikke wakkie? Of nog niet? In gedachten wel. Maar ja? Daar doe ik het allemaal niet voor. Hè? Ik ben ook geen artiest. In die serie waar B-artiesten moesten dan mijn A-artiest worden. Maar dat was bij mij helemaal niet zo. Ik was niet de bedoeling ingegaan om een bekend iemand te worden. Maar het is gewoon plotseling zomaar in één keer uit niks gebeurd. Maar je bent ook knettertje druk. Hele mooie website. Ja.
Zeg dat wel. Ja, maar hoe staat een week van jou in agenda? Vertel eens. Ja, nu heel druk. Ik heb nu 42 uitzendingen, radio-interviews. Ik word overal aan mijn haren getrokken. Ik heb bijna geen haar meer in mijn kop. Dat lijkt me een beetje op jou. Ja. En ik moet van alles doen. Het is voor mij heel raar, want ik ken dit wereld helemaal niet. Hè? Ik zet me in van goede doelen. Aanschuiftafel in het klooster. Dan maken wij voedsel en dan help ik mensen met eten brengen en dat soort dingen. Dus ik ken deze wereld helemaal niet. Voor mij is ik sta nu tussen allemaal BN'ers, bekende artiesten. Hè? En dan moet ik me maar wennen. En ja. Dat is een beetje vreemd. Ja. Dus ik sta hier een beetje net als Elvis Presley. Een beetje te... Ja, je bent heel zenuwachtig, ik zie het. Ja, ik heb mijn man niet bij me, Ron. En mijn beste maat. Waar is die dan? Ron die heeft altijd druk. Hè? Die is altijd oververmoeid en die is altijd aan het filmen. Zijn hele lijst zit vol met opdrachten. En hij kon er vandaag helaas niet bij zijn. Volgende keer misschien wel. Ja. Maar jij bent volgende keer mijn assistent, toch? Neem ik aan. Ja, als je me wil, kom ik je assisteren. Want dat is zij, de assistent. Zij zet zich overal in. Hè? Maar wat doe je allemaal? Als ik je vraag voor ga een ei koken of ei bakken, dat doe je dan ook? Als jij eieren hebt en dat soort dingen, kan ik dat gaan bakken. Maar dan moet er natuurlijk een plan komen en dan kan ik je assisteren. Want jij komt met een plan, ik heb mijn bedrijf of ik heb dit, ik wil promoten. En dan heb je site assistent en dan kom ik je gewoon promoten op een of andere manier. Dan kan bij de wc kan ik je promoten, bij de voedselbank kan ik je promoten. Je kan je bedrijf promoten op alle soorten dingen. Je bekent het maar. Assistent, tandartsassistent, voedselassistent. Alles. Gooi het maar los. Maar hoe promoot jij jou? Waar kunnen de mensen je vinden dan? Ik heb een eigen website en die heet site de assistent. En daar kan je mij boeken voor alle leuke feestjes. En dan ga ik je gasten van maken. Heb je zeg maar een leuke feest? En dan kom ik natuurlijk je gasten van maken. En dan ga ik glaasjes opruimen. Dan ga ik wat nodig is, jasjes ophangen. En dan zorg ik dat je je gasten gaat van maken. Want ik ben de partyassistent natuurlijk. Ja, maar wat vindt je vrouw ervan dan? Voorlopig nog niet goed, maar zo meteen als ik een beetje die cijfers kan, dan gaat het wel goed. Nee, maar ze is hartstikke blij. Ja? Ja, ze is heel trots op mij, gelukkig. Ze staat altijd achter mij, anders had ik dit nooit kunnen doen. Als je vrouw zegt nee, dan doe ik er ook niet mee. Maar speelt ze ook mee in de clip? Nee, ze wil helemaal niks met camera te maken hebben. Ze houdt daar helemaal niet van, dus... En ik eigenlijk ook niet, maar ja, nu is ze naar me toegekomen en ik gooi me gewoon los. In het begin wist ik niet hoe ik moest reageren. Moet ik nou zo doen? Moet ik nou zo doen? Moet ik nou zo kijken? Moet ik nou zo kijken? Ik weet echt niet. Oké. Mag ik je danken? Ja, heel graag. Ja. Tot de volgende keer. Ja, is het goed gegaan allemaal? Ja, 100 punten. Dankjewel. Ja, ik heb ook een eigen fanpage. Oh. Dat is Saïd de Giga Gave partyassistent. En daar kunnen jullie allemaal liken en lid worden. Want volgend jaar heb ik een eigen Real Life Soap samen met Mootje. En dan gaan we naar Turkije voor 10 dagen met 10 vrienden van Facebook. Gaan we daar met cameraploeg, gaan we gewoon filmen. En gaan we daar een mooie eigen Real Life Soap van maken. Dus en we zijn nog lang niet van jou af. Zo, ik weet het niet. Maar het is niet het programma van Ik Geloof in Mij. Het is echt van ons eigen zelf. En het heeft niks met artiesten te maken. Gewoon 10 vrienden van Facebook, fansvrienden, die dan mee gaan doen. Giga gaaf. Ja, giga gaaf. Knallen dan. Maak er een feest van. Dank jullie wel allemaal, jullie allemaal. Ik moet nog even bijkomen, ik zweet me helemaal als een naad. Maar ik begin hier wel een beetje aan te wennen. Maar ik heb er wel moeite mee, moet ik eerlijk zeggen.